De SRV-wijn had een topsnelheid van 24 km in de toeren en geen stuurbekrachtiging. Hoe gaat het? Nou ja, het is wel zwaar. Zo zal de kunstenaar de provincie in om op het Friese platteland videokunst te maken. Maar de taal kunnen wel eens van problemen zwaardigen. Nee, sorry, ik kan geen Fries verstaan. Het idee van deze bijzondere kunst-SRV-wijn komt van het kunstinitiatief Voorheen de Gemeente. Het doel is om een podium en publiek te vinden voor jonge creatievelingen. De kunst vooral, het speelt zich in Friesland toch wel vooral in de stad af. En dat is toch wel wat beperkend. En wij denken dat het Friese platteland een kunstenaar een heel soort te bieden heeft. En zo denkt de videokunstenaar er zelfs ook oer. Ik heb contact gehad met, en ook al langs geweest bij de begrafenisvereniging in Waaksend. Daar wil ik ook een project mee draaien. Of iets maken in ieder geval met die mensen die nog steeds een begrafenisvereniging in stand houden op een redelijk traditionele manier. Dat vind ik iets heel bijzonders. Genoeg ideeën, maar wat er nog correct op de film komt? Het moet allemaal nog een beetje ontstaan, maar ik ben er al mee bezig. Sneu 30 augustus zal de kunstbus de provincie in, dus er is nog even tijd voor rietlessen. Waar zit er achteruit?